Het gras maaien. Ik ga je voor al mijn sterks wegbrengen. Bij Tunch hier in Eesbeek in de kerry gehaald. Ik ga je meteen naar de winkel. Maar jeetje zeg, wat staat je zon toch leeg? En ja, met mijn lichaamslengte van een tuinkabouter heb je nog niks aan die zonneklep. Nee, ik heb ook nog een aanloopprobleem. Mijn oren, die worden slechter. Ik dacht, als ik nou eens mijn vooruit op sterkte in mijn keer zet. Ik heb terug een tuntje om gevraagd dat hij de vermin kan regelen. Dat gaat goed komen, vrouwke. En na een week al, belt hij mij op, zeggen dat hij klaar is. Ik kom daar aan, staan daar twee caddies. Ik zeg, Tuntje. Hij zegt, ja, kijk, de deze hier, die is voor Vera. En de deze hier, ja, die is voor dichtbij. Ik zeg, maar Tuntje, daar kom ik toch helemaal niet mee weg, man. Ik zeg, dat vind jij zeker een beetje gezellig. Ik kan slapen als een reus. Meer soms, hè, dan verslapt u eigenlijk. Ik snel mijn bed uit, trek mijn matjas om en plakkers naar mijn winkel. Ik moest toch voor 9 uur een bestelling bij Wim Hesselmans afgeven. Ik kom daar aan, bel aan. Hij doet open. Hij kijkt zo een keer. Hij zei, ben jij niet bang dat jouw badjas afvalt? Ik zeg, Wim, ook al zie ik jij de hemel, hè, dat wil nog niet zeggen dat er meteen in zit. Komt een echtpaar bij men aan de kassa. Maar ik denk dat zo'n jong 60 getraind waren. Hij zei elke keer, jong liefje, het is goed, duifje. Dankjewel, schatje. Daar kun jij van vliegen, hè, van bonnen. Ik zei tegen die man, hè. Vindt hij zo schoon, hè. Dat jij, vrouw, na zoveel jaar nog steeds zo aanspreekt. Nou, zei die man, dat is helemaal niet zo schoon. Ik kan al 10 jaar niet meer op de revuurnaam komen. Ja, dat kunnen we krijgen, hè. Na een dag werken ben ik het lievelingseten van die van men aan het klaarmaken. Nou, meer dan wel zonder wortel, want dat is voor de knijn. Maar ik ben bijna klaar. Nog even die eitjes bakken. Ja, dan begint die van men zo hard te kweken. Pas op, mee boter. Stier dan niet, het gaat aanbranden, mee boter. Zie je dan niet het aanbranden, het gaat spatten, kikken, het dak verbranden wij nog, draait ze toch eens een keer om. Hola, hola, te veel boter en te weinig zout. Oh, jeetje zeg, ik hum onder stress een paar van die eikers. Ik zeg, waarom moet dat nou zo? Dan hè, zegt hij van mij heel kalm. Gewoon om duidelijk te maken hoe het aanvoelt als jij net een man in een auto zit.